Yo, Nintendo fans. Welkom bij weer een gloednieuwe Mario Kart 8 Deluxe Challenge. We gaan aftellen. 1 en go. Alleen, ik ga niet. Ik wil namelijk weten of het mogelijk is om Mario Kart 8 Deluxe te winnen als je anderhalve ronde achter staat. We hebben dit al een keer eerder gedaan. Toen stonden we 1 hele ronde achter en dat konden we nog winnen. Vandaag maken we de challenge dus nog een stukje moeilijker. Anderhalve ronde, jongens. Dan zijn zij dus al op de helft van de race, hè? Doe alvast een duimpje omhoog als je dit een vet idee vindt. Mario, ik zeg een duimpje even omhoog, jongen. Je hoeft nog niet te rijden. Waarom heb je je handen aan het stuur? En vergeet niet te abonneren voor iedere dag vette Nintendo video's. En dan kan ik nu gewoon even gaan chillen. Ik mag alvast wel een klein stukje rijden hier naartoe. Zo, hoppakee. Net voor de finish gaan staan. En op het moment dat zij dus rechtsbovenin op de map zijn, dan mag ik gaan starten. Oh, het is trouwens zo wel als de eerste daar is. Dan mag ik starten. Want we moeten nummer 1 worden. Dry Bowser rijdt op dit moment op de eerste plek. En als hij helemaal in de hoek is, dan mag ik gaan starten. Want dan staan we anderhalve ronde achter. En dat is nu. Ik mag nu gaan beginnen met rijden. Ik moet dus nog anderhalve ronde goed maken. Zij zijn maar liefst al op de helft van de race. Dus ik ben heel erg benieuwd, jongens, of dit gaat lukken. Let's go. Kijk, dit is wel chill. Als we gelijk een bullet bill hebben, dan gaan we gelijk echt een super, super tandje harder. Dus dat is heel relaxed. We zijn nu al bijna bij de nummer laatste. Dat is Inkling Guy. De bedoeling is dat we wel proberen om elke keer de dubbele vraagtekens te pakken. En niet geraakt worden door een freaking tegenstander, potverdorie. Iemand anders die heeft blijkbaar nu een bliksemschicht. Dat is heel relaxed. Let's go, let's go, let's go. Dubbele vraagtekens. Nee, maar ik had ook nog een paddenstoel in mijn hand. Dus het maakt nu niet zo heel veel uit. Lekker, lekker. Door wat word ik nou weer geraakt? Ja, het is te hopen dat je niet zo heel veel geraakt wordt. Want dan heb je een probleem. Want dat vertraagt gewoon enorm. We rijden nu natuurlijk nog op de 12e plek. We hebben wel al iedereen ingehaald nu. Dus let's go. Yes, nog een bullet bill. Heel relaxed. Als ik gewoon allemaal bullet bills krijg, dan gaat het wel goed komen, hopelijk. Nice, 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 nice. Ja, we hebben best wel een aardig stukje goed gemaakt. Ik ben heel benieuwd. We rijden natuurlijk nog wel 12e. Nog een bullet bill. Heerlijk. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Ik heb goede hoop, jongens. Let's go. Gaan we dit gewoon halen? Zal dit gaan lukken? We gaan nu alvast de ster gebruiken. En dan gaan we sowieso weer de dubbele vraagtekens hier pakken. Want die hebben we aardig nodig. Nog een bullet bill. Met de hulp van Bullet Bill moeten we dit gaan redden. Zij hebben nog een halve ronde te gaan. Ik nog een hele ronde. Het zou technisch gezien dus eigenlijk net moeten lukken. Als ze een beetje geluk hebben. Ik heb weer een speedpaddenstoel. Dat is wel relaxed. Ik moet niet over die banaan gaan. Lekker bochtje, Rick. Heel goed gedaan. Ja, ik geef mezelf maar even een complimentje. Let's go, let's go, let's go. Dubbele vraagtekens weer. Ja, we zijn nu 11e. Nice. Ik ga gewoon alles vuren. Let's go. Ik heb hier een red shell. Ik heb nog een bom. Heel nice. We zijn nu 9e. Ja, die eerste plek gaan we denk ik niet meer halen hoor, jongens. Die eerste plek wordt lastig deze race. Die eerste plek wordt heel lastig. Maar welke plek gaan we dan wel halen? We halen die hier nog een paar in. En we worden 3e. Woe. De 3e plek. Net niet 1e. Dit is wel een lastige challenge. Anderhalve ronde. Dan nu de SNES regenboogbaan. Dit is een korte baan. Ik weet nou niet of dat een voordeel is of een nadeel als de korte baan. Dus ik bedoel, je hebt minder tijd om ze in te halen. Maar ja, je hebt ook minder afstand die je af moet leggen. We gaan het zien. Hier is ook heel duidelijk wanneer ze op de helft zijn. Dat is namelijk precies naast Wario op de map. Dus eigenlijk waar Dry Bowser nu rijdt, de volgende ronde mogen we starten. Heeft Wario nou een scheetje stoeter? Ondertussen haalt de laatste mij ook in. Dat is nu Donkey Kong. Mario staat nu 2e. En ik mag nu gaan beginnen. Let's go. Kijken of we het deze keer wel kunnen halen om eerste te worden. Dit is in ieder geval heel spannend. Ik speel trouwens op 50cc, jongens. Ik heb al gelijk weer een bullet billtje. Dat is nice. Ja, ik moet iedereen wel echt heel snel inhalen deze race, hoor. Mag ik de dubbele vraagtekens? Ja, oké. Okay. Dubbele vraagtekens, let's go. Dat zijn allemaal paddenstoeltjes. Dan gaan we hier iedereen inhalen op dit stuk. Hoppakee, dubbele vraagtekens. Nee, enkel vraagteken, maar dat maakt niet uit. We gaan even langs de zijkant. Ik heb weer 3 paddenstoelen. Deze hebben we ingehaald. Nice. Mario hebben we ingehaald. Oeh, we hebben nu iedereen ingehaald. We moeten ze nu nog 1 ronde inhalen. Het zou dus kunnen, jongens. Mag ik alsjeblieft nog een bullet bill? Ja, dankjewel, game. Dankjewel. Hier hebben we nog een bullet bill.
Let's go! Dubbele vraagtekens weer hopen. Oh nee, dit is jammer. Ik heb geen dubbele vraagtekens. Ah, dit wordt stressen, jongens. Dit wordt heel hard stressen. Hier zijn wel dubbele vraagtekens. Go. Lekker, nu kan ik hier overheen. Ja, nice. Dat scheelt weer wat tijd. Go. En lekker. Ja, lekker. Oké, we gaan Donkey Kong inhalen. Donkey Kong is de eerste. Dan Lemmy is de tweede. Ik heb weer allerlei item piece. Lekker, ik gooi gewoon alles naar voren. Dit is echt te spannend. Welk item krijg ik nu? Oeh, ik krijg een Blue Shell. Dat is heel nice. Ik wil de dubbele vraagtekens hier pakken. Ja, go. Mag ik goede items? Lekker. Ik heb een paddenstoel. Ik sta nu vijfde. Worden we weer derde? Gaan we ze inhalen? Kom op, haal ze in! Ja! Woe! Op de finish! We houden ze gewoon allebei in. En we staan eerst in het klassement. Dit kan dus wel. Dit scheelt echt helemaal niks. Echt 2 meter voor de finish haalden we ze in. Hey, doei allemaal jongens. Ik wacht wel even op jullie. Doei Donkey Konky. In de volgende ronde, als de nummer 1 hier op deze plek is, dan mag ik starten. Ja, ik kan wel even een chipje bijpakken. Lekker. Oké, jongens, we mogen bijna starten. Ik denk dat als ze uit deze bocht zijn, de nummer 2, de nummer 1, ongeveer hier. Ik denk dat we mogen starten, jongens. Let's go. Geen dubbele vraagtekens in het begin. Geen lekkere drifts voor mij, maar wel gelijk weer een bulletbeeldje. Bulletbeeldjes die helpen wel echt in deze challenge, hoor. Die wil je eigenlijk gewoon lekker de hele tijd hebben. Want die blazen je vooruit. Ik ga nu wel voor de dubbele vraagtekens. Allerbelangrijkste aan deze challenge is dat je de dubbele vraagtekens probeert te pakken. Want zo zie je het. Dan krijg je 2 items. Een sterretje die brengt jou aardig wat naar voren. Oeh, ik ga maar gelijk even mijn bulletbeeld inzetten. Dubbele vraagtekens. Helaas. Nou, dat maakt ook niet uit, want mijn bulletbeeld stond natuurlijk nog aan. Hierna hebben we een sterretje. Ik bedoel een paddenstoeltje. En hier heb je een shortcut. Ja, ik durf die gewoon niet te pakken. Want als ik 1 keer val, dan ben ik de Sjaak. Dan kan ik de challenge gelijk vergeten. Dat gaan we allemaal niet meer halen. Dus ik laat die even lekker zitten, die shortcut. En we gaan gewoon keihard zo door de bochten. Let's go. Muntjes pakken. Nice. Dan weer daarboven de dubbele vraagtekens pakken. Ik ben heel benieuwd waar we deze race op uitkomen, jongens. Of we dit kunnen gaan halen. Dit is best wel een lang baantje. Het is wel super chill dat ik nu... Kak! Een bliksem had, wou ik zeggen. Maar mijn bliksem was weg. Iemand anders gebruikte nu de bliksem. Even goed. Let's go. Er moet een klein beetje tempo inkomen nu. Ik heb nog het gevoel dat we een beetje langzaam gaan. Deze route neem ik trouwens echt nooit deze kant van de baan. Dus dat is ook weer een nadeel. Sterretje. Eerste ronde klaar. Ik heb er een beetje een hard hoofd in deze ronde. Want zij zijn echt al ver. Kijk waar Mario op dit moment rijdt. We hebben echt nog een aantal bullet bills nodig. Ik krijg sterretjes. Maar ik heb echt bullet bills nodig om een beetje hoog te eindigen. We staan in ieder geval wel weer 11, want we hebben Donkey Kong gepakt. Maar kijk waar zij al zijn. Oh, zij zijn echt al zo ver. Ik ga dit niet halen, denk ik. Ik heb wel een Blue Shell die ik gelijk ga gooien. Misschien helpt het nog een klein beetje. Misschien dat hij nog op Daisy gaat. Nee, Daisy gaan we denk ik sowieso al niet meer inhalen. Want die rijdt bijna nu al over de finish. Kom op, jongens. Kom op! Come on! 7e! Moet ik nu dan wel hier deze nemen? Deze shortcut? Ik denk het wel. Ja, laten we de shortcut nemen. En 6e. Oef. Deze doet pijn. We staan gelijk echt op de 4e plek. Maar nu hebben we Hyrule Castle. Hyrule Circuit. Dit is een van mijn favoriete banen. Dus ik hoop dat we heel veel goed kunnen maken hier. En kijk goed naar Wario. Wario heeft ook van die elfenoortjes, net als Link. Dit is mijn geluksbaan. Ik denk dat we mogen starten als we ongeveer hier zijn. Halverwege de bocht. Of net voor de bocht. Dit moet mijn race worden, jongens. En Daisy moet even geen eerste of tweede worden. We gaan nu beginnen. Let's go. Bowser, Dry Bowser is op het punt dat hij op de helft van de race is. En wij mogen nu gaan beginnen. Let's go. Kom maar gelijk met een bullet bill, jongens. Heerlijk. Heerlijk. Let's go. Nice. Pak ze. Roepies. Go. Dubbele vraagtekens, alsjeblieft. Laat die voor mij over, alsjeblieft. Dankjewel, villager. Yeah, nice. De deur is geopend van het midden. Oh, de deur is weer dicht van het midden. Nou, dat maakt niet uit. Dan gaan we er gewoon lekker zo omheen. En de volgende bulletbill is ook een feit. Lekker.
Kijk, we hebben al best wel veel vijanden tegenstanders nu ingehaald. Sterker nog, we hebben ze allemaal ingehaald. Ik heb alleen niet een lekker bochtje. Dat is heel jammer. Bulletbeeldje plaatste me precies op een niet lekker plekje in die bocht. Ik heb ze wel klein gemaakt nu, want ik had een bliksem. Go en go. Lekker. Lekker en weer een bulletbeeld. Zij zijn natuurlijk allemaal in de laatste ronde. Wij moeten ze nog allemaal in gaan halen. Ah! Dit wordt super spannend. Oké, dubbele vraagtekens. Nice. Kijken of we de poort kunnen openen. Dat zou top zijn. Ja, die kunnen we openen. Top. En de ster gebruiken. En de bulletbill gebruiken. Helemaal lekker dit. Helemaal lekker. Ja, kijk. Dit gaat wel de goede kant op hoor. We zijn al aardig bij aan het komen nu. Alleen, dit is heel vervelend dat die bulletbill me elke keer op de verkeerde plek in die bocht neerzet. Dit wordt spannend. Gaan we dit nog winnen? Als deze niet tweede wordt en ik krijg een beetje goede items, zouden we dit nog kunnen winnen. Ik heb alleen nu hele slechte items. Dat vind ik heel jammer. Kijk. Ik raakte Donkey Kong trouwens wel heerlijk daar. Echt heerlijk. Ik heb het gevoel dat de nummer 1 een beetje stil stond. Nee, ik heb geen items. Oh nee. Dorpsbewoner jatte mijn items voor mijn neus. Oh nee. En dit is een probleem. Dit is een groot probleem. Ik ben wel vijfde nu. Dat zeg ik nou wel dat het een groot probleem is. Maar kijk waar ze zijn. Ik ga even de speed gebruiken. En ik heb Daisy geraakt, jongens. Ik heb Daisy geraakt, dus hopelijk wordt Daisy geen tweede. Ik ben zo benieuwd waar dit naartoe gaat. Wij zijn eerste gewonnen hier op Hyrule Circuit. En wat gebeurt er? Oh, we hebben het gehaald. Ja, we zijn eerste. Wel met evenveel punten als Daisy. Maar dat laatste stukje was geniaal. Oh man, ik was gewoon oprecht zenuwachtig hè, nu. Ik voel het gewoon van binnen. Maar het is gelukt. Anderhalve ronde achterstand. Zij hebben de helft van hun race al gereden voordat ik begon. Maar we hebben gewoon de gouden cup. Woehoe. Ik vind dat ik nog een chipje heb verdiend. Lekker. Vind je ook dat ik een chipje heb verdiend? Doe dan een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren voor iedere dag Nintendo video's. En dan zie ik je gewoon weer bij de volgende. Mazzel.